In de beugels hangt vandaag een Giant Revive LX. Dit is mijn donorfiets. Ik heb er nog zo een, die heb ik elektrisch gemaakt met een 500 watt middenmotor van Bavang. En dat functioneert super. Maar ik merk nu dat er echt heel veel lawaai uit de versnellingsnaaf komt. En deze, die heeft hopelijk een versnellingsnaaf die nog in orde is. Hij schakelt in ieder geval heel goed. Het enige is dat onder het fietsen springt hij soms uit de versnelling. Nou, wat zou kunnen is dat hij gewoon een servicebeurt nodig heeft. Schoonmaken, opnieuw oliën en invetten. Dat heb ik nog nooit gedaan, dus ik denk eens moet de eerste keer zijn. Laat ik dat dus proberen op dit donorwiel. Ik heb daarvoor wat gekocht. Shimano Gear Hub Oil was me veel te duur. Dus wat ik heb gedaan, ik heb gewoon versnellingsbakolie voor een auto gekocht. Een litertje, 12,50 was het of zo. En wat ik wel heb gedaan is voor alle kogellagers in de versnellingsnaaf. Daar heb ik dan wel echt Shimano Internal Hub Grease voor gekocht. We zien dat was iets van 18 euro. Dus laten we zeggen voor 30 euro kan ik nu heel veel versnellingsnaven een servicebeurt geven. Eerst moet het achterwiel eruit, daar gaan we mee beginnen. Demonteren totdat we het interne binnenwerk hebben en dan pakken we het vanaf daar weer verder op. Hier is hij dan, het binnenwerk van de 8 versnellingsnaaf. Op zich geen roest, dat is gunstig. Wel heel erg, ja, zwart. Ik ga nog even deze hier eraf halen. Want dan kun je de twee helften van elkaar scheiden. Ik ga hem niet helemaal uit elkaar halen. Dat is echt niet mijn specialisme. Er zijn wel filmpjes over op internet. Maar ik denk dat dat heel wat is als we het ergste vuil eraf halen. Hem in de olie zetten en invetten. Wat ik hier zie is dat dit naaldlagers zijn. Dat is meestal voorbehouden aan de wat duurdere series. Oké, die is eraf. Dat wordt wel zoeken. Oh, daar ging die al. Oké. Dit zijn dan de twee helften. Om de laatste vluchtige stoffen kwijt te raken gebruik ik een hete luchtföhn. Zodat ik hem daarna kan dompelen in de versnellingsbakolie. En ik heb zo'n containertje van jodenkoeken zaten erin, geloof ik. Dat leek me wel een mooi maatje om het spul in te zetten. Nou, dan is het nu tijd voor de versnellingsbakolie. Even kijken. Doordat de twee helften nu uit elkaar zijn, kan je de onderste mooi daar neerzetten. En deze zo erbovenop. En dan hoef je maar tot hier te vullen. Om
om een goede dekking te hebben. Zo. Nou, er ging toch nog aardig wat in trouwens. Eens even kijken, wat zit er nou nog in? Er zit nu nog 400 in. En de rest zit hierin. Zo, even alle lucht eruit, zodat overal olie komt. Nou, dat laten we even een tijdje staan, zodat het overal goed in kan trekken. Er komen nog steeds belletjes naar boven. Nou, als dat een tijdje getrokken heeft, dan via een filtertje giet ik het gewoon weer terug. Kunnen we het nog een keer gebruiken. Nou, ik heb het een kwartiertje in de olie laten staan en hij is nu aan het uitlekken. Ik heb eerst ook even goed alle tandwielen nog lekker rondgedraaid, zodat daar ook alle olie kon komen. De olie is duidelijk van kleur verschoten. Het is nu een stuk zwarter. Het was een beetje groenig. Nou ja, laat hem rustig uitdruppen. En straks de delen waar dat vet op moet, gaan we insmeren. En dan kan hij weer terug en eens kijken of hij dan wel lekker schakelt. Nou, de olie is uitgelekt, dus we kunnen er vet op smeren. In dit geval dit vet, Shimano Internal Hub Grease. Voor als je denkt, waarom komt er niks uit? Shimano heeft er altijd een dopje in. Dat moet je er eerst afhalen. En dan komt er pas wat uit. Zo te zien zit zwart vet. Eerder was het wit volgens mij, maar nou ja, als het zijn werk maar doet. Nou, het voelt allemaal soepel. Nou, al dit soort verende dingetjes, daar is olie voldoende op. Dan kunnen ze makkelijker veren dan in dik vet. Dat geldt ook voor dit gedeelte, alle versnellingen. In de olie is genoeg. Maar dit soort dingen, waar tanden op zitten, of kogeltjes, daar doe je vet op. Kijk, ik ben geen Shimano monteur. Maar dit is wat mij logisch lijkt. Dus dat gaan we doen. Zo. Ja, omdat het zwart is kun je dit natuurlijk nu niet goed zien. Dat was wel het voordeel van dat witte spul. Kon je prima zien waar je was geweest. Nou, gewoon zorgen dat het mooi verdeeld is. Kijk, dit is een beetje de dikte. Het blijft er als een rilletje op liggen, maar het is redelijk vloeibaar. Maar net dik genoeg om te blijven liggen. Dat zo mooi verspreiden over de tanden. Zo.
mooi verdelen. Nou, de stofkapjes die zijn ook schoongemaakt. Let wel op hè, dit is allemaal kunststof. Als je dat met brake cleaner gaat doen of thinner, wat ik in het verleden wel eens heb gedaan, dat is niet goed voor dit kunststof. Dus dat zou ik niet doen. Ik heb het nu met warm water gedaan en een sopje. Even zien, dus die kan hier zo in het vet geduwd worden. Dan krijgen we een mooie seal. Deze ook. Zo. Nu is het mooi stofvrij afgesloten. Dit is het versnellingsgedeelte. Nog een tip. Ik dacht altijd dat je eerst deze schroefjes eruit moest halen om deze eruit te kunnen halen, maar dat is dus niet zo. Deze kun je er ook gewoon zo in stoppen. Zie? Dat gaat prima. Ik ben al eens zo'n schroefje kwijt geweest. Dat is echt niet fijn. Dit is een stuk makkelijker. Deze kant. Daar komt dit. Dit lagertje nog in. Dus daar moeten we ook vet voor aanbrengen. Zo, het wiellager zit er nu in. Deze borgmoer zit erop. En hier komt dan de rollerbrake straks overheen. Moet alles nog fijn afstellen. Zodat er geen speling meer op zit. Maar het voelt al wel prima. Dus we gaan de boel even afmonteren. Afstellen. En dan een proefrit maken. En dan maar hopen dat het schakelen goed gaat. En dat hij ook in de versnelling blijft. Ik ben weer terug van de proefrit. En ik moet zeggen, uitmuntend. Hij schakelt weer goed.
En hij blijft ook netjes in de versnelling zitten. Dus dat heeft echt goed geholpen. Een oliebadje, een beetje nieuw vet. En dat was het eigenlijk. Alles bij elkaar. Ik denk een uur, 1,5 uur ben ik ermee bezig geweest. Dat was wel voor de eerste keer, dus ik hoop dat de volgende sneller gaat. Maar dit ga ik zeker vaker doen.